Ja. Hallo. Nee, volgens mij ben je op een goede plak. Ja. Hallo. Hallo, wat doen jullie hier? Nou ja, wij zeggen hier iets heel bijzonders op een gevel staan. Wat bijzonders? Er is helemaal niks bijzonders. Helemaal niet hoor. En eigenlijk moeten jullie wegwezen, want we hebben het veel te druk. Veel te druk hebben we het. Dan kan je hem voor hier net één keer even een uitzondering maatje. Hier. Nou. Kom maar eens mee. Als we dat niet tegen Sinterklaas vertellen. Want eigenlijk hebben we het hier veel te druk voor. Die Piet ligt te slapen, die Piet zit in de keuken. Nee, dat komt niet goed zo. Waar normaal deze Piet ligt, hoort eigenlijk Sinterklaas te slapen. Dus dit mogen we al niet zeggen. Sst. En Sinterklaas doet ook zijn was. Zijn onderbroeken, zijn sokken, zijn theedoeken. Eigenlijk alles. Dit is een stoel van Sinterklaas. Ja, nou ga ik er ook op zitten. En dat is het boek. Ja, daar staan alle namen in. Alle namen. Mark, Sietske, Dita, Bonnie, Bert-Jan. Alles staat erin. Ja, en Sinterklaas heeft ook weer niet opgeruimd. Want hier ligt zijn mandarijn. Zijn pepernoten liggen nog. Maar Piet, klopt het nou echt wel dat je me hier nou voor gauw eens even wat beïnvloeden, hè? Ja, heel veel kinderen. En hoe reageren de band? Wat vinden ze hiervan? Ja, hoe denk je dat je zelf zou reageren? Zomaar in het huisje van Sinterklaas. Het gaat natuurlijk om hoe een kind alles ziet. Ja, en wij natuurlijk ook. Dus ja, wij zijn er gewoon heel erg blij mee. En ik zeg dat er best wel goede vragen binnenkomen voor Sinterklaas. Want ik zeg in de gong zeg ik al een brief. Lust u ook zuurkool? Ja, en we krijgen vragen over ja, waar Sinterklaas dan nu is. Of hoe die dan slaapt. En waar de Pieten slapen. Hoe laat Sinterklaas wakker wordt. Willen jullie naar de keuken? Ja, prima. Ik ga jullie voor. Ja, en zoveel tekeningen krijgen wij. We hebben het eigenlijk hebben we het gewoon veel te druk. Oh, Piet. Piet. Ja, en hier doen we ook alles. Hier, ze is met de pepernotensoep aan de gang. Eigenlijk doen wij al het werk. En Sinterklaas, zodra hij weer thuis is, hier in het huisje, ja, dan is alles wel klaar. Hij heeft het natuurlijk zo druk. Hij heeft veel te druk om zelf eten te maken. Ja, want Sinterklaas is er nou echt net, zeg ik. Nee, Sinterklaas is natuurlijk naar al die andere kindjes in het land. Hij is naar de Huttenheugden. Hij is naar Amsterdam. Hij is naar de basisschool toe. Hij is naar de hogeschool. Sinterklaas-sprookje is hij naartoe. Nou, hij heeft het veel te druk. Samen met Americo zijn ze gewoon weer weg. Ja, en nou maar hopen dat hij er vanavond is. Tot de volgende keer! Doeg! Doeg! Doei! Mijn naam is Kees Geluk en waar de naam vandaan komt? Ja, nou mijn opa en daar de vader weer van, die was een tuinderij begonnen in aardbeien en groenten in Aalsmeer, een vrij grote. En die had nogal veel geluk met het kweken van groenten. En de buurt die gaf hem toen de bijnaam Geluk. Hij heette Cornelis, dus dat werd Kees Geluk. En ik ben op een gegeven moment naar Friesland verhuisd in 1975. En uiteindelijk, zo'n 17, 18 jaar geleden, ben ik hier een tweedehands goederenzaak begonnen. En ik denk, verhip, die tweede familienaam, die ga ik gebruiken. Dat is ook een mooie internetnaam. En het is een beetje, ja, familie en ja, er zit een lading achter, hè, een historie. Dus vandaar is mijn naam Kees Geluk. Do the right thing, do the right thing.
En hoe zit het met jouw geluk? Kijk, geluk, dat komt hier niet aanwaaien. Geluk moet je iets voor doen. En dat houdt in dat je dus wel een positieve instelling na moet streven. En daar komt natuurlijk ook het christelijke geloof bij kijken. Want het is een combinatie van factoren. Het is niet zo alleen maar geluk of zo. Nee, het is ook een manier dat je dus, in mijn geval dan, via het christelijke geloof, je invulling geeft. En ik ben ook een gewoon mens natuurlijk, dus ik maak ook fouten. Maar ik probeer er zo min mogelijk te maken. Hebben jouw mooi werk? Ben je al blij met wat je doet? Het is mooi werk omdat het werk past bij me. Ik ben een doe-het-zelver, ik ben vrij handig in van alles en nog wat. En daarom, tweedehands spul moet vaak opgepoetst worden, moet soms geschilderd worden, het moet gerepareerd worden. Je bent handig. Ja, maar daar komt ook bij, als ik een probleem heb waar ik in eerste instantie dus niet kan oplossen, dan gaat het toch wel een schietgebedje van, heren, geef me de goede ideeën, geef me de juiste instelling, geef me de oplossing. En zit je nou in de winkel nog een attribuut, een voorwerp, dat je al even een gebedje voor die en haar en dat het antwoord nog van komen mat? Waar het antwoord nog van komen moet, nee. Het is wel zo dat in mijn opinie deze zaak, dit gebouw enzovoorts en alles, dat ik, mijn mening is dat ik dat dus van Yahweh, van God gehad heb. Want hiervoor werkte ik bij een andere kringloopwinkel en daarvoor was ik 9 jaar werkloos. Dus ik had geen cent te makken. Hoe kom je dan aan zo'n zaak? En die hypotheek is inmiddels ook afbetaald. Geluk.